Mijn ervaring bij uitroosting is altijd positief. Ik word vaker hier behandeld, sinds 2010. Ik word altijd goed behandeld. Vriendelijkheid, zorg, begrip van mijn probleem. Het gaat niet over alleen maar medische behandeling, maar het gaat over praatjes, vriendelijkheid, grapjes met de fysiotherapeuten, met de verpleegkundigen. En ik voel zeg, omdat ik geen familie heb hier in Nederland, soms ik voel zeg dat ik echt Roesink is mijn grote familie. Nou, het verschil is nu, ik kan autorijden. Vroeger was het onmogelijk. Ik kan beter mijn rolstoel bedienen. Ik kan op tempo sneller mijn rolstoel rijden dan vroeger. In het dagelijkse leven, ik kan gewoon mijn boodschappen, zaak, tas gewoon tellen makkelijk met linkerhand. Zonder dat ik behandeld of volledig behandeld of afhankelijk zijn aan mijn rechterhand. Ik doe heel veel met mijn linkerhand, vooral het dagelijkse leven, schoonmaken, afwassen, autorijden. Dat gaat soppeler, makkelijker. Als ik ook mijn rolstoel opklaarbaar maak en binnen die auto brengen, het gaat sneller en makkelijker. En dat heb ik gemerkt. En vooral mijn doel is lopen met twee krukken. En dat is mogelijk sinds dat mijn hand wordt geopereerd. Want ik kan mijn krukken vasthouden, lopen met rollator of met vierpoot of met krukken zonder risico's. Dat is wat ik heb echt gemerkt. En dat, verandering die gebracht in mijn dagelijks leven.